We beginnen bij deel 1. Hoe krijgt die hond zijn vier om de koelkast even te maken? Nou, dan hebben we het volgende op voor. We nemen een oude doek. Of in dit geval is dat nou een t-shirt, wat ik nooit onder heb. Dan, nou, dit kan elke hond in principe wel. Hè? Dat was mij wel leren. Maar shit. Hij ook het hond. Shit. Ja, pak eens bij. Vast, vast. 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 Goed zo, jongen. Shit, goed zo. Zo, nou weet hij, als ik een doek van mijn bek krijg, hè? Dan mag ik ook. Dit vindt elke hond vindt het toch leuk. Goed zo, jongen, goed zo. Los. Ja, dat is niet een hoorcommando natuurlijk, maar. Nou, tweede stap van stap 1, dus het is ook stap B van stap 1. Ik doe meestal dat ik zeg maar, als ik in mij begin, dit is onderdeel, dan doe ik eigenlijk al zaterdag dit keer bier, pak bier. En dan begint er al, het wordt bier, maar het mooiste wordt ter wereld. Nou, los, oké. Let op wat er nou gebeurt mee. Wat doe ik nou? En weet je dit ding, weet je hier nog vast. Dus ik is mijn knoop kunt waan, ik doe het met een soort lus. We zien hoe dat ook altijd zo. Nee. Nou, dat is gewoon een knoopje. Zo. Oh, wat zie je? Nog je er al, hè? Nog je er al. Oh, wat zie je? Terug. Ga zitten. Zit. Je weet al, als ik daar een look, dan krijg ik wat. Bier. Ja, goed zo. Nou, klaar, los. Klaar. Zo, daar ga je al. Nou, ik ga het op deze manier doen, maar elke hond is weer anders. Maat van mij zei dat in van de trucendoos met eten. Hè? Hoe krijg je die hondservier? Nou, we hebben nou al vier dat er de koelkast hier doet. Ja, dat koel is er natuurlijk al lang. Ik bedoel, niet echt door het dat wel een beetje langer, maar het kan, kan bij een paar dagen als het klaar. Ik rijd altijd aan, elke dag 4 minuten trainen. 4 of 10 minuten, net langer, spanning boven van die hond is echt een grutter. 4 of 10 minuten en dan zie je zin na een weekend, het resultaat.